Welkom bij Rob's Healing Lessons en ik ga het vandaag hebben over bedplassen. Dit kan bij kinderen tot op grotere leeftijd doorgaan. Soms tot kinderen tot 12 jaar of ouder. En het bedplassen, dat is eigenlijk een raar verhaal. En natuurlijk heel vervelend voor de betreffende kinderen en voor hun ouders ook. Maar ik wil het hebben over de oorzaak van dat bedplassen. Waarom? Waarom heeft het ene kind dit wel en het andere niet? Nou, mijn ervaring is dat wijze kinderen vaak geboren worden in een gezin met een dominante vader. En die dominante vader die hoeft niet rechtstreeks een dominantie te laten blijken, maar dat kan ook gewoon doordat het een binnenvetter is, hè, die maar één wenkbrauw op hoeft te trekken en je weet al van het is niet goed of zo. Nou, dat kind, dat is heel intuïtief, dat voelt dat aan. Voelt aan dat die vader een man is van niet zeuren maar doorgaan, waar je over praat moet je kunnen bewijzen. Nou, zo'n kind, zo'n heel gevoelig kind, krijgt vaak heel veel intuïtieve informatie door vanuit de heldervoelendheid, vanuit het denken rechtstreeks. En dat kind voelt, ik mag niet zijn wie ik ben, ik moet op mijn hoede zijn, ik moet uitkijken, ik moet voortdurend alert zijn. Nou, dat begint er dan al mee dat het kind al heel snel een stuk spontaniteit kwijt zal raken. Dat kind dat zal aan de zijkant van het leven gaan staan, dat gaat analyseren. Dat gaat eerst denken, dan pas wat zeggen. En op een gegeven moment ontstaat er een situatie dat dat kind continu, eigenlijk de hele dag, op een gespannen manier zijn leven leeft. En niet leeft dus eigenlijk, alleen maar gespannen is. Dan krijg je de situatie dat het kind gaat naar bed. En dat duurt vaak al heel lang voordat dat kind gaat slapen, want die is bang van, oh, zo meteen dan plas ik weer in mijn bed. Dus het zal zo lang mogelijk proberen uit te stellen dat het in slaap valt. Dan valt het op een gegeven moment in slaap. En ja, dan ontspant het denken zich en ontspant het lichaam zich. En dan ontspannen de blaasspieren zich en laat het kind zijn urine lopen. Het verhaal van urine is vaak ook, met blaasontstekingen bijvoorbeeld ook, pisnijdig zijn. Dus urine wat vloeit wil zeggen, de boosheid van het kind verlaat het lichaam via het bedplassen. Waarom is dat kind geboren in zo'n gezin? Zo'n wijs kind? Nou, dat is geboren in zo'n gezin omdat wijze kinderen vaak heel moeilijk nee kunnen zeggen. Die hebben het gevoel dat ze afgewezen worden als ze nee zeggen. Die hebben het gevoel dat ze moeten verdienen dat ze de moeite waard zijn. Waarom ze daar geboren worden in zo'n gezin met zo'n dominante vader of zo'n binnenvetter vader, dat is omdat ze moeten leren nee zeggen, moeten leren grenzen stellen. Want vaak zie je dat ze dat al te lang niet hebben gedaan. Te veel vorige levens hebben ze zichzelf ingeleverd, hebben ze hun grenzen stellen, wat een aardewet is. Stel je geen grenzen, lopen mensen over je heen. Hebben ze uitgesteld om maar te pleasen en te pamperen naar de mensen om hen heen. Om maar te zorgen dat als ze maar lief zijn, ze aardig gevonden worden. Maar het omgekeerde is vaak het geval. Geen grenzen stellen wil zeggen dat je te maken krijgt met dominante personen, met pech, met narigheid, wat jou eigenlijk de grond inboort. Maar uiteindelijk pas ophoudt zodra je nee gaat zeggen, zodra je grenzen gaat stellen. Oké. Hoe kun je nu deze situatie verbeteren? Nou, het is mooi als je als ouders toch gaat praten met elkaar over de situatie van het kind. Zonder nu direct die vader, die boeman, die zwarte piet toe te willen spelen, maar probeer gewoon de situatie uit te leggen. Ga met elkaar praten als moeder en vader. Probeer de dominantie van de vader wat te verkleinen. Probeer die vader wat complimentjes te laten geven naar het kind. Iets minder veel eisend te zijn naar dat kind. En als moeder ook. Geef dat kind wat complimentjes. Stel het op zijn gemak. Maak het rustig. Dat is één mogelijkheid. Een andere mogelijkheid is als het kind wat ouder is en nog steeds bedplast. Haal er een derde persoon bij. Ga eens met iemand, laat het kind met iemand praten. Een maatschappelijk werker of een psycholoog of een coach of een therapeut. Om dat kind de andere kant van zichzelf te laten zien, namelijk die mooie kant. Want bij bedplassen denkt het kind dat het waardeloos is, dat het niks kan, dat het niks voorstelt. Nou, andere mogelijkheid is ook nog om gebruik te maken van edelstenen.
Morganiet, dat is een beetje een rozeachtige steen, iets lichter dan rozenkwarts. Dat is een geweldige steen die oplossingen biedt bij bedplassen. Je kan daar water van maken. Als je dat aan zo'n klein kind geeft, een elixir, doe het dan een minuut of 10 in een glas water. En laat dat kind dat dan 's middags al opdrinken. Niet te laat, want die blaas die moet een beetje leeg blijven als dat kind naar bed gaat. Het kind kan, als het ouder is, ook zo'n morganiet gaan dragen. Maar kinderen tot een jaar of 12, zeg maar, niet langer dan 1, hooguit 2 uren zo'n steen laten dragen. Anders dan is het te veel energie, krijgt het kind er last van. Nou, dit zijn zo wat mogelijkheden om op een betere manier om te gaan met bedplassen. Ik hoop dat je er iets aan hebt in dit verhaal. En ik wil je bedanken voor het kijken. Graag tot de volgende keer. Dankjewel. Dag. Welkom bij Rob's Healing Lessons en ik ga het vandaag hebben over koortslip. Je ziet het regelmatig, mensen om je heen die een koortslip hebben. Dat is zo'n zweer, zeg maar, op de lip, een beetje opgezwollen. Dat is heel vervelend, mensen zien het en bij iedere hap of als je in de spiegel kijkt dan word je weer bewust